Een bijzonder gezicht, 3 koningen bij een vastelovensmis. In Beringen werd de start van het jaar zo gevierd, vlak voor de onthulling van de nieuwe prins. Goede God, wij zijn hier bij elkaar om uw zegen te vragen over de vastelovend. Vanavond met hulp van de 3 wijze koningen. Soms verbeelden we ons wel eens dat we ieder voor zich specialist zijn in plezier maken. Maar wat zouden we moeten zonder u en zonder anderen? Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn. Heer onze God, almachtig. Aan het eind van de avond werd Nico Telen uitgeroepen als de nieuwe prins van de Beringse Kuus.